zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: wanneer de mensenzoon komt in zijn heerlijkheid en vergezeld van alle engelen, dan zal hij plaatsnemen op zijn troon van glorie. Alle volken zullen voor hem bijeengebracht worden en hij zal ze in 2 groepen scheiden, zoals de herder een scheiding maakt tussen schapen en bokken. De schapen zal hij plaatsen aan zijn rechterhand, maar de bokken aan zijn linker. Dan zal de koning tot die aan zijn rechterkant zeggen: komt, gezegende van mijn vader, en ontvangt het rijk dat voor u gereed is, vanaf de grondvesting der wereld. Want ik had honger en gij hebt mij te eten gegeven. Ik had dorst en gij hebt mij te drinken gegeven. Ik was vreemdeling en gij hebt mij opgenomen. Ik was naakt en gij hebt mij gekleed. Ik was ziek en gij hebt mij bezocht. Ik was in de gevangenis en gij hebt mij bezocht. Dan zullen de rechtvaardigen hem antwoorden en zeggen: Heer, wanneer hebben wij u hongerig gezien en u te eten gegeven, of dorstig en u te drinken gegeven? En wanneer zagen we u als vreemdeling en hebben u opgenomen, of naakt en hebben u gekleed? En wanneer zagen we u ziek of in de gevangenis en zij u komen bezoeken? De koning zal hun ten antwoord geven: voorwaar, ik zeg u, al wat gij gedaan hebt voor deze geringsten van mijn broeders, hebt gij voor mij gedaan. En tot die aan zijn linkerhand zal hij dan zeggen: gaat weg van mij, vervloekten, in het eeuwig vuur, dat bereid is voor de duivel en zijn trawanten. Want ik had honger en gij hebt mij niet te eten gegeven. Ik had dorst en gij hebt mij niet te drinken gegeven. Ik was een vreemdeling en gij hebt mij niet opgenomen, naakt en hebt mij niet gekleed. Ik was ziek en in de gevangenis en gij zijt mij niet komen bezoeken. Dan zullen ook zij antwoorden en zeggen: Heer, wanneer hebben we u hongerig gezien of dorstig, of als vreemdeling of naakt of ziek, of in de gevangenis, en hebben wij niet voor u gezocht? Daarop zal hij hun antwoorden: voorwaar, ik zeg u, al wat gij niet voor een van deze geringsten hebt gedaan, hebt gij ook mij niet gedaan. En deze zullen heen gaan naar de eeuwige straf, maar de rechtvaardigen naar het eeuwig leven. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Beste mensen, op de laatste zondag van het kerkelijk jaar wordt het hoogfeest van Christus Koning van het heelal gevierd. In de geschiedenis kunnen we lezen over grote koningen en keizers zoals Caesar, Karel de Grote en Napoleon. Vaak kunnen we hun kronen en koninklijke kleren nog zien
in het museum. Het zijn de koningen uit het geschiedenisboek en het museum. Maar zelfs na 2000 jaar herinneren we ons en accepteren we Christus als de koning van het heelal. Christus als de koning van ons leven. Dit feest werd in 1925 door Paus Pius XI ingevoerd om de christelijke waarden terug te brengen in het leven van christenen in de samenleving en in de politiek. Jezus is niet alleen een echte koning, maar zelfs de echte koning, omdat hij de harten van velen heeft gewonnen. Beste mensen, wat maakt Jezus koningschap heel bijzonder? Jezus leerde ons elkaar lief te hebben, zoals hij ons heeft lief gehad. En ons leerde elkaar te respecteren. Jezus heeft barmhartigheid getoond aan iedereen. Hij heeft ons laten zien wat vergeving betekent. Hij heeft de zieken genezen. Jezus heeft de depressieve, eenzame en zondige mensen gestuurd. Jezus troostte de mensen die verdrietig en angstig waren. Hij heeft op het water gelopen. Jezus kalmeerde de zee en de wind. Jezus heeft mensen uit de dood opgewekt. Hij heeft de voeten van zijn leerlingen gewassen. Maar Jezus heeft ook geleden. Werd als koning van de Joden gekruisigd. Stierf voor ons allemaal. Maar is ook verrezen. Wie is een koning zoals Jezus? Niemand kan met Jezus worden vergeleken. En daarom regeert Jezus onze harten. Jezus is dus helemaal geen koning van macht en heerschappij, maar van liefde, vrede en gerechtigheid. Hij is op de wereld gekomen om ons te leren hoe we kunnen meebouwen aan het koninkrijk van God, dat anders is dan wereldse koninkrijken. Want het is een rijk waar die aandacht niet uitgaat naar macht, bezit en eigen belang, maar naar armen, zieken, gehandicapten, blinden en doven. Zusters en broeders, hoe zou de wereld eruit zien als bijna iedereen naar Jezus' woorden van waarheid zou luisteren en leven? Een droomwereld van liefde, vrede en gerechtigheid, goedheid en barmhartigheid, zonder conflicten, geweld, oorlogen, uitbuiting en dictators, onderdrukking en terroristen. Zo'n wereld is nog steeds een droom voorlopig. En die zal in de nabije toekomst nog geen werkelijkheid worden. Want het geweld tegen elkaar is alleen maar toegenomen. Het rechtgoeds vestigt zich waarin niet voor jezelf leeft, maar ook voor anderen. Dan wordt het hemel op aarde. Mocht het zo worden voor
alle mensen. De boodschap op deze laatste zondag van het liturgisch jaar is dan ook: benut je tijd en de talenten om goed te doen. Gebruik de gaven die God je gegeven heeft. Dit is ook de samenvatting van het evangelie van vandaag. Laten we dan ook op deze dag en alle dagen van ons leven eer brengen aan Christus Koning en al onze naasten in goedheid en barmhartigheid bijstaan. Kortom, het feest nodigt ons uit om onze naaste liefde aan iedereen te tonen. Dat is de getuigenis aan Christus de Koning. In de woorden van de heilige Moeder Teresa: doe je eenvoudige dienst met grote liefde voor hen die in nood zijn. God zegene u allen. Amen.